Boetjes Slotcar Journal. Ik ben Michael. Ik zal eerst even wat vertellen over mezelf. Ik ben begonnen met, waarschijnlijk net zoals jullie velen, met een batterij gevoede baan met loopings erin. Echt gericht op kinderen. En later in mijn tienerjaren heb ik een keer een Carrera servobaan gehad. Dat is een type baan waarmee ik je auto kon sturen van de ene naar de andere baan. Al die banen die werden gewoon opgebouwd op de grond in de woonkamer en werden daarna weer opgeruimd. Dat resulteerde wel vaak in dat uiteindelijk het meeste van de tijd de baan op de zolder stond, jammer genoeg. Naarmate ik ouder werd en ik wat met RC's gedaan heb, werd de wens voor een permanente baan die kwam weer naar boven. Ik heb eerst geprobeerd om een Scalextric baan te maken. Ik heb daar veel baandelen voor gekocht, verschillende baantypen uitgeprobeerd. Ik zal je hier in de foto's wat laten zien. Alhoewel de hoeveelheid plaats die een Scalextric baan in beslag neemt ten opzichte van een Carrera baan een stuk beter is, had ik wel wat issues met Scalextric. De baan is heel glad. De connectiviteit van de rails is niet top en vraagt veel onderhoud. Aan de hand van corrosievorming die erop plaatsvindt. Maar het belangrijkste voor mij was toch wel dat uiteindelijk de software van de digitale beleving van Scalextric Sport Digital kan bij mij betreft niet tippen aan Carrera tezamen met SmartRace. Dat is dan ook precies hetgene waar ik naartoe ga overstappen in de permanente baan die ik in deze woning kan gaan bouwen. Ik heb weliswaar niet zoveel plek op mijn beschikking als ik eigenlijk had gewild. Maar ik denk toch dat ik met een paar mooie designs naar boven ben gekomen. De komende weken zullen wat mij betreft in het teken staan van het uitproberen van deze designs op mijn tafel die je hier al achter kunt zien. En wanneer ik ettelijke honderden of duizenden rondjes heb gereden en echt bepaald heb dat dit de baan is waar ik mee verder wil, ga ik mij verplaatsen naar de scenery. Ook dat zal ik wel modulair blijven doen, want een van de grote voordelen van een plastic trek ten opzichte van een houten baan is natuurlijk het feit dat je hem kunt wijzigen. En die mogelijkheid die wil ik niet verliezen, ondanks dat ik scenery wil gaan bouwen. Het kan best zo zijn dat ik dan de scenery opnieuw moet gaan doen, maar dat is dan niet anders. Ik zal je nu even laten zien hoe mijn tafel eruit ziet en hoe ik hem ongeveer gebouwd heb. De tafel is gemaakt op balken van 4x7 met overheen OSB-platen van 15 mm dik. Je kunt er niet op dansen, maar dik genoeg voor een racebaantafel, denk ik. Waarschijnlijk ziet het er op de video groter uit dan het daadwerkelijk is. Maar de diepte is 1,80 en de breedte, zoals je hem hier ziet, is iets meer dan 3,20 in totaal bij elkaar. Dus de uitdaging is daar om natuurlijk een mooie baan op te gaan leggen. Dat zullen jullie gaan zien in de komende video's hopelijk. Ik zal eerst eens even laten zien welke baanstukken ik ongeveer allemaal heb. Dan hebben jullie een idee. Hier hebben jullie een overzicht van de baandelen waar we maar eens mee moeten gaan beginnen. Ik heb alvast een pit met een control unit natuurlijk. Een extra pitstop lane erbij. Single lane. De wens is om die nog wel wat langer te krijgen. Want mijn ervaring is dat met een pitstraat van 2 lengte die net af en toe te kort is om auto's tot stilstand te brengen. Wat passtukken natuurlijk. In 1/3 en 1/4 stuk. Genoeg 32 bochten. 31 bochten met buiten- en binnenborders. 2 kruislijntjes en eentje van links naar rechts. Dan hebben we wat. Zo, dit is dan mijn tafel. 1,30. Dan hebben we natuurlijk de 3,30 en de 4,15 om het compleet te maken. Nou, ik heb van alle wel wat randstroken beschikbaar. Waarschijnlijk nog niet genoeg, maar wel genoeg om mee te kunnen gaan beginnen. Wat rechte randstroken. Ik heb al wat Ninco fencing heb ik nog. Ik heb nog wat Scalextric barrières die op zich ook wel op de Carrera-baan kunnen. Dus hiermee gaan we maar eens mee beginnen. Ik heb me gefocust al eerst op de baandelen en de shoulders. In plaats van auto's te kopen. Auto's zijn leuk.
Maar ik denk dat in de basis je meer hebt aan bijvoorbeeld een goede controller, zoals ik hier heb, de TrueSpeed controller. Jullie hebben hopelijk nu een beetje een idee gekregen wat ik allemaal van plan ben met het kanaal en de baan. Mochten jullie mijn kanaal een kans willen geven, laat een commentaar achter. Druk op de like button. En het allerbelangrijkste natuurlijk, subscribe je op het kanaal met het belletje erbij. Dan mis je niks van de toekomstige video's. Bedankt!